Dames en heren, welkom terug. We willen de laatste mensen die gezellig staan te netwerken, dat kan straks ook weer, en morgen nog weer plaatsnemen alstublieft. Dan gaan we verder met het programma voor vandaag. Oké. Excellenties, welkom terug. Eet smakelijk. Het volgende onderdeel bestaat uit 3 presentaties en aansluitend een panel. We gaan het hebben over de haven van de toekomst. En de eerste spreker die ik wil uitnodigen is Humberto de Castro. Hij is Managing Director van de Curaçao Ports Authority Curaçao. Meneer de Castro. Excellencies, welcome back. Buon tardi, goedemiddag. Ik wil mijn presentatie beginnen met een kort video van 3,5 minuten die een algemeen beeld geeft van onze havens, van de activiteiten in de havens. Strategically located in the Southern Caribbean Sea, Curaçao Ports Authority leads the development and management of the island's ports according to the highest international standards. Based on the landlord port model, CPA assumes the role of a developer, sector manager, regulator, and registered ISO service provider. The natural sheltered seaports and the safe and calm climate conditions allow for a wide range of berthing options, facilities, and maritime services for all types of vessels that cover commercial, recreational, and industrial segments. Curaçao is a marquee cruise destination and one of the destinations capable of mooring an Oasis-class vessel at the second mega pier. The end of the St. Anna Bay meets the Schottegat area, home of the Caribbean's largest crude oil refinery. It's also an economic area zone and includes a container terminal, free zone, and one of the largest and fully equipped dry docking, ship repair, and maintenance facility located in the Caribbean. Significant investments will be made in the container terminal in the coming years to further improve the efficiency and the facilities. The Bullen Bay on the southwest coast is suitable for safe docking of oil and crude tankers and will be further developed as a deep-sea port. Caracas Bay on the south coast is an open and spacious bay suitable for safe docking of the biggest vessels and other floating objects such as rigs. CPA owns the single mooring buoy at St. Michiel's Bay, used as anchoring facility for vessels with cargoes. The private Fuik Bay is used for shipment of phosphate rock. The ports are increasingly managed using innovative information technology. Strategic decision-making is supported through real-time and dynamic data dashboards. Tailored information portals and digital media are accessible online by stakeholders. This ensures that immediate information is easily accessible. Curaçao's maritime sector is home to professional and experienced operators offering a diverse mix of quality services to ships calling its ports. Harbor, coastal, and ocean towage are performed by the other subsidiary of CPA, KTK Tugs, with a state-of-the-art fleet of tugboats and highly trained personnel. Maritime certifications can be attained at the Dutch Regional Training Center through the many multilingual training courses, such as Proficiency in Survival Craft and Rescue Boats, Boat Master courses, Basic Safety Course, Advanced Firefighting, just to mention a few. A range of port operators offer maintenance and repair services, provision facilities, multi-purpose cargo handling services, and underwater services.
With modern infrastructure and integrated service offerings, the Curaçao Port continues to strive to become the #1 port of choice in the region. Goed. Grotere projecten binnen de haven hebben meestal een masterplan als basis en doorlopen verschillende fases. Wat u op de slide ziet is een overzicht die wij hanteren om aan te geven in welke fase elk project zich bevindt. Een van de eerste stappen, de meest belangrijkste stap, is de stakeholders meetings. Uit die besprekingen volgt een lijst richtlijnen en met die richtlijnen in onze handen beginnen we dan de gesprekken met potentiële investeerders. Uiteindelijk kiezen we een investeerder en daaruit volgt een LOI en een development agreement. Na deze stappen pas begint de feitelijke implementatie van het project. Ik heb geen klikker. Oké, here we go. Dit is een voorbeeld van een recent groot project die we hebben afgerond. Het is een $41 miljoen project om een nieuwe mega cruise pier te bouwen. De pier werd opgeleverd in 2017, eind van 2017. Het doel was niet alleen maar om meer cruiseschepen te kunnen aanmeren, maar het was ook belangrijk om de grootste cruiseschepen in de wereld te kunnen ontvangen, bijvoorbeeld de Oasis Class. In 2018 hebben 750.000 toeristen het eiland bezocht, met een gemiddelde spendering van ongeveer $70. Dat betekent dat de cruise-sector een bijdrage levert aan de economie van meer dan $50 miljoen. Dit jaar verwachten we ongeveer 800.000 toeristen. Wat wij willen bereiken als CPA is binnen een periode van 5 jaar de volume passagiers verhogen naar 1 miljoen en de gemiddelde spendering naar $100. Dat betekent dat met dit doel dat wij in een periode van 5 jaar in principe de bijdrage van de cruise-sector kunnen verdubbelen. Voor wat betreft het landzijde van hetzelfde project zijn we nu bezig in de laatste fase van onderhandeling met een grote global cruise operator. Zij zijn bereid om $17 miljoen te investeren in de cruisefaciliteiten voor een concessie. Wij hopen in de komende weken die gesprekken af te ronden, zodat wij met het project kunnen beginnen. Het hele RIF-gebied, we hebben het ook vanmorgen al gehoord. Als wij kijken naar Corendon Hotel die moet komen, de Mangrove Area wordt geconverteerd in een eco-park. Er komt een Courtyard Marriott en de oude stadion en zwembad worden geconverteerd in een multi-sportcomplex die functioneel op verschillende gebieden gebruikt kan worden. Dus wij denken, na 2-3 jaar, dit hele gebied gaat een echte toegevoegde waarde hebben voor Curaçao als destination. Dit is een ander interessant project. We hebben reeds een investeerder gekregen, ook een LOI getekend. Het is de ontwikkeling van 20.000 vierkante meter gebied in de Batipanje area, ook gelegen in Schottengat, voor de ontwikkeling van een opslagfaciliteit. Wij hopen conform planning dat dit project nog in 2019 kan beginnen. Baai van Valentijn, dit ligt ook in het Schottengatgebied. Het is de ontwikkeling van een haven service center met een begroting van ongeveer $8 miljoen. Hier hebben we ook een LOI getekend met de investeerder en conform planning behoort het ook nog in 2019 te beginnen. Dit is een foto van Anabai. De kades in Anabai werden vroeger gebruikt voor het lossen en laden van cargo. De meeste cargo-activiteiten zijn nu verhuisd naar de container terminal. Dus op grond daarvan heeft CPA een masterplan opgesteld om de kades op de een of andere manier Punda en Otterbanda te laten complementeren. Dus de eerste fase van die masterplan is nu in implementatie. We hebben een contract getekend met een groep ontwikkelaars. Die gaan een serie luxe apartments bouwen op de kop van Scharlo. Het is de bedoeling dat we nog in de eerste helft van 2019 gaan beginnen met het afbreken van de loodsen. Dit is het Westwerf project. Dit ligt ook in de Anabai. Westwerf kan gaan functioneren als de anker van het hele Otterbanda gebied.
met de mogelijkheden voor ontwikkeling van horeca, entertainment en zelfs misschien nog een multi-verdieping office complex. We zijn nu op zoek naar investeerders. We hebben een lijst richtlijnen opgesteld, die zijn ook beschikbaar op onze website. En we hebben ook handige brochures die we zouden kunnen uitdelen. Dit is ook een ander interessant project, dat is de binnenbaai van Waigat. Dit biedt investeerders de mogelijkheid om een kleine jachthaven of een marina aan te leggen met aanliggende gebouwen. Er zijn ook richtlijnen opgesteld. De overheid heeft in de tussentijd richtlijnen geaccordeerd. Dus we zijn nu met die richtlijnen in gesprekken met potentiële investeerders. Dus als er geïnteresseerden zijn, kunnen we ook in deze 2 dagen meer over dit project vertellen. Als laatste slide, de grote project van Curaçao in de komende 5 jaar, zoals wij het zien, is het development van een deep sea port in Bullenbaai. Wat u hier ziet is een opslag- en aanvoerfaciliteit voor de raffinaderij in Emmerstad. Het wordt momenteel beheerd door PDVSA. Maar wat het project interessant maakt, is het omliggende gebied van 180 hectare. Het is al geoogmerkt als industrieontwikkelingsgebied en de overheid heeft samen met een aantal overheids-NV's een visiedocument opgesteld. Die moet gaan functioneren als basis voor een masterplan. We hebben net, een paar minuten geleden, een contract getekend met de Port of Rotterdam om ons in dit proces te gaan steunen. Dus dit is a lot of high expectation voor dit product op het eiland. That's it in a nutshell. CPA functioneert als landlord. We zijn continu op zoek naar ontwikkelingsmogelijkheden voor de havens en natuurlijk ook naar investeerders. Thank you. Hartelijk dank, meneer De Castro. Onze volgende spreker is Getmar Caldera, Managing Director van de Curaçao Dock Maatschappij, CDM Holding. Graag uw aandacht voor meneer Caldera. Geachte excellenties en geachte aanwezigen, bon tardi. Ik ga vandaag geen verhaal vertellen van CDM Holding. CDM Holding als de partner van Damen Ship Repair Curaçao. Eigenlijk we zijn bezig na de komst van Damen die terrein te ontwikkelen. Dus ik ga ook even vertellen van die ontwikkeling in het terrein dat wij Koningsplein noemen. Next slide af. Oké. CDM Holding is een bedrijf die partnerschap heeft gesloten met Damen. Het is een bedrijf die 4 dochtermaatschappijen heeft. De CIS, die elektrotechnische activiteiten doet voor grote bedrijven op Curaçao, met name Aqualectra. En voor Damen zelf, voor reparatie van motoren van schepen. Dan hebben we CSS, is de Ship Handling en Services van Curaçao, voor schepen die naar Damen komen. Daarna is KSR. KSR is een nieuw bedrijf die in het leven is geroepen bij CDM Holding. Die I-zone, want het terrein waar Damen nu zit, is een I-zone gebied. Oké, die doet dat, die I-zone. En daarna Curden is een bedrijf die CDM Holding van oudsher heeft in Nederland, die inkopen doet voor bedrijven op Curaçao en vroeger ook de CDM Curaçao NV. Oké, het Koningsplein. Daarnet heeft Umberto De Castro over Schottegat of haven Curaçao gesproken. Ons terrein, de Koningsplein, waar Damen zit, is even oriënteren. Dus we zien daar Amerika, waar Curaçao zit, en Curaçao. De Schottegat, eigenlijk Koningsplein zit een beetje aan het oostgedeelte van Schottegat. Hier is dan de luchtfoto van Koningsplein. Hierbij gebruikt Damen bijna zo'n 75% van het terrein. En de andere 25% gaan we verder ontwikkelen als CDM Holding, KSR. Wat tot nu toe is gebeurd na de komst van Damen,
Zoals u weet, 2017, 2 februari, is de opening van Dame. Dame nam over de reparatieactiviteiten op Curaçao. Daarna, dus de jaar daarop, dus verleden jaar, zijn deze werkzaamheden eigenlijk aan de gang gekomen. Opstarten van ontwikkeling van de overige terreinen. De baggerwerkzaamheden werd gedaan door Van Oort, ook een Nederlands bedrijf. Dat is bagger voor het plaatsen van die floating docks. En ook uitbreiding van de dokcapaciteit van Dame. Maar dat gaat mijn vriend Lodewijk verder erop in zometeen. En daarnaast hebben we een bedrijf op de Koningsplein, de Asphalt Lake Recovery. Die is bezig om opruiming van de asfaltmeer. En het schijnt dat die product die ze eruit halen tegenwoordig heel gewild is eigenlijk in het Caribisch gebied. Ze maken nu bitumen en ze hebben een plan gemaakt die voor de komende tijd echt grote uitbreidingen gaat maken. En als laatste op het terrein een nieuwe onderkoming voor ons bedrijf SIS, die de elektrotechnische activiteiten doet. Dit is een beetje de indeling van ons terrein. Dus die blauwe gedeelte is het terrein waar Dame opereert. De gele is dan wat over is gebleven voor CDM Holding om verder te ontwikkelen. Daarna heb je het Asphalt Lake Recovery bedrijf. Die is de rode. De lichtgroene is dan de SIS, dus waar zijn nieuwe onderkoming komt. Daarnaast hebben wij heel interessante gedeelte. Ik weet niet of ik het kan. Maar waar we die pieren hebben, de lichtpaarse, dat is het terrein die we bezig zijn om zeg maar, bij de holding te krijgen van de RDK. Dat is zeg maar de owner van de raffinaderij, of van het gebied waar de raffinerij zit. En als we die terrein erbij hebben, dan is het een grote opwaardering van ons terrein. De huidige ontwikkeling. Wat zijn we nu bezig aan het doen voor dit jaar en de komende jaren? Investering in workforce real estate. Dus wat we nu bezig zijn is de training school, zeg maar voor Dame en voor andere grote bedrijven op het eiland. Die gaat dan dit jaar beginnen met het bouwen van hun nieuwe onderkoming. Daarna zijn we bezig met Dame om een nieuwe hotel te bouwen. Ja, dus met kwalitatief verblijf en ontspanningsruimte voor buitenlandse gasten die vooral voor de Dame en in de regio van Koningsplein komen werken. Daarna op het terrein hebben we selectie en huisvesting van grote maritieme spelers. We hebben 2 grote stukken terreinen waar we bezig zijn met lobbyen met partners om daar te vestigen. Daarna selectie en versterking van huisvesting van MKB Port Cluster Support bedrijven. Het zijn bedrijven die zeg maar Dame gaat ondersteunen. Wat zijn de voordelen van Koningsplein? Het is duidelijk cluster effect, synergie en supply chain voordelen. Vooral voor Dame, daar komen bedrijven die Dame gaat ondersteunen. Benefit B, dus andere voordeel. Het is een e-zone gebied. Dus bedrijven die daarin gaan vestigen, krijgen al die voordelen van de e-zone. En C, zoals we allemaal weten, Curaçao, de ligging van Curaçao. Ja, we zijn bij de passage van het kanaal van Panama en bij die Zuid-Amerika-access. Okay. Dit is een beetje de vlekkenplan die we hebben. Dus zoals je net zei, die 2 grote spelers, maritieme spelers, we zijn aan het lobbyen ermee. Dan hebben we de cluster bedrijven die Dame gaan ondersteunen. En daar hebben we voor die workforce, training school, hotel. En aan de andere bedrijven, Asphalt Recovery, SIS. Ja. Dus dit is een tekening van begin 2017. En we zijn benieuwd om het te bekijken over een jaar of 2 hoe het gaat worden. Ik dank u zeer.
We wachten nu op meneer Lodewijk Franken van Damen Ship Repair. In de tussentijd wil ik graag aan de heer René van der Plas vragen of u zich aan naar die kant van de zaal wil begeven. Aan die kant. Uw aandacht voor meneer Franken. Heren, excellenties, welkom nogmaals, Bontardi. Ik zie dat de heren hun mouwen hebben opgestroopt, klaar om veel geld te gaan verdienen, samen. Daar ben ik blij om, dat doet mij deugd. Ik ben ook blij dat ik hier nu voor de tweede keer mag staan. In de ochtend bij het business panel. Toen keken we meer terug, tips en tricks. Wat waren de hobbels op de weg om hier te komen, om ons hier te vestigen. En nu ben ik vereerd om te praten over waar staan we nu en looking forward, waar gaan we naartoe. Damen Ship Repair Curaçao, met onze gloednieuwe drone zijn we in staat om prachtige luchtfoto's te maken die we maar al te graag met jullie delen. Voor degenen die het nog niet helemaal helder voor ogen zien, Damen Ship Repair Curaçao is onderdeel van de Damen Shipyards groep. Al ruim 92 jaar een gedijende organisatie met zijn headquarters in Gorinchem. Ooit begon het als een bouwer van kleine sleeboten. Als je langs Gorinchem rijdt over de brug en je ziet daar die casco's liggen, je denkt, oh, dat gaat niet goed met Damen. Nee, het gaat juist erg goed met Damen, want die casco's zijn al gebouwd, dat was de visie van meneer Damen, klaar om in 4 weken te worden afgebouwd in Gorinchem. Dat was zijn eerste wapenfeit en later is hij nog groter geworden door het opkopen van werven, waaronder de marinewerf in Vlissingen, jachtwerven en nu een werf waar cruiseschepen gebouwd gaan worden. En ons laatste wapenfeit, de aankoop van CDM, als in de nieuwe vorm Damen Ship Repair Curaçao, de enige scheepswerf van Damen on the Western Hemisphere. De concessie-agreement was februari 2017 een feit. 2 februari, dus over niet al te lange tijd bestaan wij alweer 2 jaar. En toen namen wij een werf over die hier ook gemarkeerd, wel te verstaan, 2 gegraven dokken heeft. En zo'n pak een beet 1000 meter kaderlengte om ship repair uit te voeren. Dus scheepsreparatie, onderhoud, maintenance en service. Het was een werf in verval, helaas. De CDM heeft zeker glorieuze tijden gekend. En ook een rijke keur aan heel ervaren personeel, die al wat ouder aan het worden was. Dus we zijn nu heel erg aan het bouwen aan opleiding, training en het werken aan de kwaliteit van onze faciliteiten en ons personeel. Wat is die missie waar wij nu mee begonnen zijn? De missie is eigenlijk heel simpel. Wij willen de beste scheepsreparatiewerf worden in de Caribbean. We zijn goed op weg, we zijn al de grootste met de aankoop van de 2 nieuwe dokken. En wat is onze visie? We willen niet alleen de beste worden in de Caribbean, maar eigenlijk van heel Centraal-Amerika, eigenlijk van het hele westelijk halfrond. We willen daarbij een hele goede service provider zijn, ook voor onze eigen Damen-gebouwde schepen. En we willen steeds complexere projecten gaan bouwen, gaan ondernemen. Nou, hoe doen we dat? Wat is de strategie daarvoor? Daarvoor moeten wij onze faciliteit gaan onderhouden. Dat is jarenlang niet gebeurd. Dus die gaan we upgraden in goed Nederlands. En we moeten onze productiviteit en efficiëntie gaan vergroten. En uiteraard dat alles in een veilige werkomgeving. Nou, wat hebben we daarvoor gedaan? Daarvoor hebben we onze portemonnee getrokken. We zijn met goed gemoed naar banken gegaan, financieringsinstellingen. We hebben ruim $40 miljoen geïnvesteerd om dit allemaal mogelijk te maken. Daaronder verstaan we dus onze yardcomponenten die vast zijn, dus kranen, kade, asfalt. Maar ook de drijvende componenten, dat zijn dus de aanvoer van de 2 nieuwe dokken. Waarmee we dus een enorme capaciteitsuitbreiding mogelijk hebben gemaakt.
En daarnaast was enigszins aangestipt al de inzet van ons personeel. Dus we zijn het werken aan training, aan herscholing, omscholing, bijscholing. Human capital, niet te onderschatten, en daar investeren wij ook in. En zo komen we op dat derde plaatje. Dat was toen nog een 3D-model van hoe het eruit zou zien. Nou, u zag al op de eerste foto, zo mooi en werkzaam ziet het er nu al uit. Ik wil een kleine terugblik doen. U was er al bij om 3 uur 's ochtends aan boord van een van de sleepboten. Dit beeld is al vele malen gedeeld op social media. Het is eigenlijk de aankomst van onze grote assets die het mogelijk maken dat wij zulke capaciteitsuitbreiding hebben gehad. De 2 floating docks. We hebben geschiedenis geschreven en dat hebben we samen gedaan. Contributing to the economical development of Curaçao. We hebben een grote film daarvan gemaakt, die hebben we ingekort voor dit platform. Ik ga jullie daar even in meenemen. De story, the journey of the floating docks. Ja, ik krijg steeds weer kippenvel als ik die beelden terugzie. Want het was een enerverend jaar, 2018. Maar dat was het toen. En nu kijken we naar dit plaatje. Is het niet fantastisch? Het zeedok gevuld met een grote bulk carrier die daar aan de grond is gelopen met 500 ton aan bodemschade. Dus dat is een fantastische operatie voor ons. Helaas voor de eigenaar, maar samen komen we tot een mooi resultaat. We zijn nu een scheepswerf met vier dokken, 2 gegraven en 2 drijvende en 1100 meter kade. Dit is een beeld van hoe de werf er nu uitziet.
Dus ook door onze salesactiviteiten zijn wij nu in staat om 4 dokken te bedienen. En dat lukt goed, dat gaat ons goed af op dit moment. Maar we zijn er nog niet. Want we hebben nog veel braakliggend terrein die we nog kunnen kapitaliseren, die we nog economisch kunnen omzetten ten behoeve van meer activiteit op ons werfgebied. Wat hebben we eerst gedaan? We hebben de werf groter gemaakt. We hebben hem eigenlijk hetzelfde terrein gebruikt. We hebben het C-dok geïnstalleerd en het D-dok geïnstalleerd. Dat moet leiden tot more business opportunities. Hoe zien wij dat? Meer capaciteit leidt tot het aantrekken van meer klanten. Eigenlijk is het een cirkel. Het is fantastisch om dit met jullie te delen. Want zeker de maritieme service providers die hier vandaag aanwezig zijn, zullen dit beeld gaan herkennen, omdat ze hopelijk met ons in gesprek gaan om samen meer werk aan te trekken. Meer klanten werkt tot meer omzet. Dus met meer omzet zijn wij in staat om meer investment opportunities aan te gaan. Waaronder bijvoorbeeld het aantrekken van meer service providers. Samen met die maritieme service providers kunnen wij meer complexe projecten aan. Dus ik heb het over ship repair and beyond. Dus het gaat over service van complexe integratieprojecten. Het gaat over conversion, offshore conversion projecten. Zaken die wij nu mondjesmaat aanpakken, maar nog niet genoeg. Dus dit is een cirkel die wij voor ogen zien, waarmee wij in de toekomst nog meer en nog complexere klanten willen aantrekken. We hebben een aantal plannen voor ogen. Ik heb er 3 uit de hoge hoed getild die ik graag met jullie wil delen. Linksboven, dus bij het A-dok, zie je een rood omrand kader. Vergrootglas erbij, dat hebben we uitgelicht en dat zien wij als een mogelijk, voor de toekomst, een mogelijke plaats om, oneerbiedig zou je zeggen, sloop van schepen aanpakken, maar we noemen het recycling of het ontmantelen van oude schepen die 30 jaar en ouder zijn. Die zou je kunnen sturen naar Bangladesh of India, dat willen wij niet. Hou ze in deze kant van de aardkloot en wij kunnen ze ontmantelen, we kunnen goederen verkopen, componenten afvoeren en kapitaliseren. Dus het is een fantastisch beeld. We hebben hier al een plaatje laten zien. Kleine sleeboten, kleine werkschepen die je hier in delen weer afvoert naar zijn volgende bestemming. Een voorbeeld, Smit Lamnalco heeft een uitgebrande sleeboot in Aruba. Die hebben wij nu naar ons toegetrokken en die kunnen wij omzetten zeer binnenkort tot een duikobject. Dus dat is een hele eerbiedige klus. En we geven het scheepje een nieuwe functie. Een andere in de hoek, wij gaan een nieuwe constructiehal bouwen. Op dit moment hebben we verschillende werkplaatsen, scattered around over de hele werf. Dat is niet efficiënt. Wij gaan die zaken, al die afdelingen bij elkaar brengen in een nieuwe constructiehal. Maar we bieden daarbij ook plaats aan nieuwe maritieme service providers. Zodat we op een centrale plek dicht bij alle dokken kunnen opereren en klanten beter kunnen bedienen. De onderdelen van de hal zijn er al en die worden dit jaar gebouwd. Dus Google Maps zal in 2020 een ander beeld laten zien. En dan last but not least, dit laat ook een mooie samenwerking zien met CPA. Als je de brug overrijdt, als je de werf eigenlijk binnenkomt, dan zie je een stukje water dat eigenlijk niet gebruikt wordt. Er is ook een braakliggend stuk terrein. Wij noemen dat de Small Craft Yard. Er staan een paar jachten nu. Die jachten die hebben eigenlijk geen eigenaar. Maar het beeld daarvan is, vroeger werden daar jachten en kleine scheepjes in het water gelegd. Nu wordt het niet meer gebruikt, omdat het water is dichtgelopen. Dat is eigenlijk dichtgeslipt. Dus we willen daar gaan baggeren. We willen de kade verbeteren. En we willen het mogelijk maken dat kortlopende projecten, kleine schepen daar geserviced kunnen worden. Dus bediend kunnen worden voor hun benodigdheden. Zonder dat je daar andere kaders voor hoeft te gebruiken. Nou, dat doen we samen met OSB, de Offshore Support Base. Een samenwerkende groep van
service providers op de werf. Maar ook samen met Curaçao Port Authority. Dat belooft veel goeds, dus daar gaan we ook weer meer economie en meer economische activiteiten bedrijven. Ik heb niet veel meer, maak je geen zorgen. Dit is een kleine greep uit de providers die wij nu al kunnen aanbieden aan klanten. Deze 3 termen wilde ik nog met jullie meegeven. Met het sterke lokale netwerk en de added value van de maritieme service providers die hier vandaag aanwezig zijn, kunnen wij meer business opportunities aanpakken en aangrijpen. En vormen wij samen een stronger global network. Dus als laatste, let's improve our economy together, mouwen opstropen. En ik hoop jullie te zien hierna tijdens de vele gesprekken. Dank jullie wel. Hartelijk dank, meneer Franken. Mooie presentaties, indrukwekkende presentaties. Premier Rutte, mag ik u uitnodigen om een korte indruk te geven van wat u net heeft gezien? Ja, ik moet even een microfoon hebben, denk ik. Yes. Het risico voor ons politici is dat wij expert worden op alles. En dat zijn we natuurlijk helemaal niet. Dus ik zit echt met open mond te kijken naar de verschillende presentaties. En ben daar zeer van onder de indruk. Ik denk dat het heel goed is dat Rotterdam en Curaçao samenwerken. Dat dat een hele krachtige extra impuls kan geven. Ik ben ook echt onder de indruk van wat meneer Castro liet zien over hoe echt meerjarig deze haven, en eigenlijk is het een complex aan havens, hoe die meerjarig wordt bestuurd. Ik denk de continuïteit die erachter zit, dat dat ook goud waard is. En je hebt toch uiteindelijk altijd nodig die combinatie van je eigen continuïteit, strong governance, partners, zoals de Rotterdamse haven, maar ook mensen die dan in die haven, bedrijven van wereldnaam, die in zo'n haven actief zijn, zoals Damen. Ja, dat is natuurlijk een prachtbedrijf, wat over de hele wereld actief is, van Vietnam tot en met Indonesië, in dit deel van de wereld. Ze zitten overal, je zag het op het kaartje, een van de trotse Nederlandse ondernemingen. Inmiddels wereldwijd actief. Inderdaad gevestigd in Nederland, ooit oorspronkelijk, maar inmiddels over de hele wereld. En volgens mij is die combinatie van weten wat je wil, de goede partners zoeken, die ook vinden. Zoals Rotterdam, zoals Damen, maar ook zoveel anderen die daaraan meewerken. Ook bereid zijn om te zeggen, sommige dingen weten we niet zelf, daar zoeken we extra hulp bij. Ja, dan kan dit een enorme ontwikkeling worden. En wat mij heel spannend lijkt, maar daar zou ik graag van Eugène willen horen hoe hij er tegenaan kijkt, dat is als natuurlijk ook het hele raffinaderijterrein op een gegeven moment misschien zou krimpen, of dat je het meer kan concentreren op een kleiner deel. Ik vloog eind november over Willemstad. Toen landden we hier voor een tussenlanding op weg naar Bogota voor de handelsmissie. En als je dan zo over Willemstad vliegt, dan zie je eigenlijk wat een enorm stuk van terrein die raffinaderij inneemt. En wat een enorm potentieel daar nog weer in zit, ook voor de stad, als je dat verder zou kunnen ontwikkelen. Ja, en tot slot, wat mij heel erg aanspreekt natuurlijk, is, we waren vandaag in Otrobanda, daar hebben we gezien wat daar aan prachtige ontwikkelingen nu gebeurt. Maar ook wat jullie net lieten zien in de presentaties, wat langs de kaders gaat ontwikkelen. En dat die prachtige handelskader, die zo wereldberoemd is, dadelijk eigenlijk kan worden doorgetrokken. Waar nu verderop toch een beetje leegstaande pakhuizen staan. Als dat één geheel kan worden, zoals je dat op die plaatjes zag. En dat hele idee is er nu, dat wordt nu in gang gezet. Ook aan de andere kant, aan de Otrobanda kant. Ja, dan gaat die stad natuurlijk nog veel meer swingen. En ik tot slot zag dat gisteravond zelf, toen we hier door de stad reden. En ik was hier voor het laatst in 2013. En je ziet dat gebied tussen het hotel waar wij nu zitten, Avila Beach, en laten we zeggen het fort. Hè, dat hele stuk daartussen. Dan liep ik altijd van het hotel naar de stad. Maar dat was geen gezellig stuk. En zeker 's avonds was dat helemaal niet leuk. We reden gisteren doorheen. En als je nu ziet wat daar, dat is Pietermaai heet dat, hè, wat daar nu aan ontwikkelingen is, dan zie je ook hoe snel de boutique hotels en de kleine hotelletjes, kleine restaurantjes, allemaal start-ups die er zitten, ook allemaal bedrijven waar op één hoog heel veel, niet alleen Airbnb zit, maar ook heel veel start-ups.
Ja, dat is een waanzinnige ontwikkeling. En dan moet ik wel zeggen, ik echt onder de indruk ben hoe snel dat hier gaat. Als je dat vergelijkt met dat ik hier voor het laatst was 5 jaar terug. Er zit zoveel kracht in. Maar ook in het Outrabanda-net, nou dat is ook zo'n gebied wat altijd een beetje ook veel huizen in verval waren. En er zitten hier en daar nog een rotte kies tussen, maar het is bijna een compleet perfect gebied. Zonder dat het truttig wordt. Het blijft een bijzondere hippe wijk, want dat moet het ook blijven. Dus onder de indruk, maar nogmaals, laat niet de indruk wekken dat wij hier de experts zijn. Maar ik sta er wat van te genieten, zit ervan te genieten om hier naar te kijken en te denken, wat een dynamiek en wat een kansen voor alle ondernemers hier vanuit Nederland en Curaçao. Dank jullie wel. Hartelijk dank, premier Rutte. De premier zal nu ook de zaal verlaten om even in de andere zaal ook de sessie bij te gaan wonen. Hartelijk dank. Yes.